Voor eeuwen lang volgen christenen van verschillende tradities in de voetsporen van Jezus. Die opgestane Christus ontmoet ons in elke omstandigheid en elke area van ons leven. 40 dagen na die opstanding vaar hij op naar die hemel, maar hij los ons niet alleen. Hij los voor ons iets van onszelf, zijn geest. Ons nooi jou uit na ons hemelvaartdienst op donderdag 25 mei in die Communio en ons Pinksterdienst op woensdag 31 mei in die Mezzanine. Op zaterdag 3 juni biedt Mosaïek een nieuwe lidmaat gesprek aan. Johan Geyser begeleid een gesprek rondom kerkwees, die unieke roeping van die gemeente en ons spiritualiteit. Een verkenning van waar jij op jouw journey is en hoe Mosaïek jou kan bijstaan. Ik heb al lang gedink om te leren om een motorfiets te besteer. Maar een keer wat ik probeerde, was het zo ongemakkelijk voor mij en glad nie voor mij natuurlijk geweest. Maar toen ik de eerste keer op een paard geklim het, toe was het magic en ik het niet geweet wat om te doen. Ik wonder, of ons baie keer niet gefrustreerd raak in ons leven, dat ons wil goeders aanpak wat die natuurlijk voor ons kom nie, en dan vergeet ons heeltemal van wonderlijke talenten wat die Heere voor ons gegeet, wat wel voor ons natuurlijk zal komen. Ik nooi julle uit voor 3 weken om samen met my pad te kom stap, dat ons bykie gaan explore wat is ons strengths en hoe kan ons optimaal functioneren. Tijdens Metwaarts biedt Mosaïek een 4 weke inskakelingsveldtocht voor levensgroepen aan. In mijn leven gebeurt daar iets met die ervarings wanneer ik dit binnen in een geloofsgemeenschap, in een groep, een klein groep, een levensgroep kan deel. Ik vind iets van iemand anders' story wat naar mij toe komt en ik vind ook woorden voor mijn eigen belevenis en mijn eigen ervarings. Als jij deel is van een levensgroep, is je welkom om het daar saam te ontdek. Maar als jij nog niet deel is van een groep, nie, is jij welkom om met ons te kom gesels of te registreren bij die IDesk. Ik wonder hoe sal jij jouw gebedsleven beschrijven? Is het altijd voor jou droog? Iets wat jij maar doen uit plig? Hoe zal het voor jou wees als jouw gebedsleven een diep groeiende verhouding van vriendschap met God zou wees? Nou, dit is die focus van een week van begeleide gebed. Zo'n week is een retreat terwijl jij aangaan met jouw alledaagse leven. Jij wordt genooi om dan 30 minuten elke dag te spandeer in reflectie en in gebed, en dan ontmoet jij dagelijks met een begeleider om samen te onderskei waar God aan die werk is in jouw leven. Op zaterdag 3 juni en zondag 4 juni word die jaarlikse Crossroads Retreat in samenwerking met Mosaïek by Origins gehou. Dit skep 'n spasie waar jij kan ontdek hoe om goeie keuses te maak in tye in jou leven waar belangrike besluite geneem moet word. Dit biedt mense 'n kans om uit die gejaagdheid te stap en om te reflekteer met ander en self op jou drome, doelwitte, waardes en verhoudings. Registreer bij crossroadssa4@gmail.com of ga naar de IDesk voor meer inlichting. Mosaïek is excited to be hosting a pilgrimage to Israel this year in early December. The host for the pilgrimage is myself and my husband Gert Besson. If you would like more detailed information about this pilgrimage, please sign up at the IDesk or contact me, Janetta Besson. The registration deadline is 31st of May.